Je leert randen toepassen en cellen opvullen. Klik op de samengevoegde cel F1. Ga in het lint naar Start lettertype en open de uitklaplijst van de knop Randen. Kies Dubbele onderrand. Selecteer het celbereik G2G6. Ga naar Randen en kies Rechterrand. Open de uitklaplijst van de knop Opvulkleur. Kies als themakleur blauw, accent 1, lichter 60%. Selecteer het celbereik H2-H6. Ga opnieuw naar opvulkleur en kies themakleur blauw, accent 1, lichter 80%. Selecteer de samengevoegde cellen F2 en F5. Rechtsklik op de selectie en kies cel-eigenschappen. In het geopende dialoogvenster kies je het tabblad Opvulling. Klik op Opvul-effecten. In het dialoogvenster kies je bij Kleuren de optie 2 kleuren. Kies in de lijst bij kleur 1 thema kleur paars accent 4 lichter 80%. En bij kleur 2 thema kleur donkerblauw tekst 2 donkerder 25%. Bij asseringstijlen kies je de optie diagonaal omhoog. Klik tweemaal op de knop OK. Selecteer het celbereik F1H6. Ga naar Randen en kies Meer Randen. Het dialoogvenster Celleigenschappen verschijnt met het tabblad Rand. Kies in het onderdeel Lijn de dikste lijn. Klik in het onderdeel rand achtereenvolgens op de knoppen boven, onder, links, rechts en klik op oké. OK.